Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Ondernemer. Feiko Westra, Westra Interieur uit Burgum. Ik ben Feiko Westra. Ik ben eigenaar van meubelfabriek Westra Interieur uit Burgum. Wij ontwerpen hier tafels en kasten. En together met mijn vrouw run ik dit bedrijf met een heel mooi team van mensen. We ontwerpen zelf zowel voor particulier als voor grote en lietse bedrijven. Denk dan aan de Tweede Kamer, gemeentehuizen, gevangenissen. We hebben een hele prudde werk uit buiten de regio, wij naar deze regio. Nou, ten eerste wij hier al 23 jaar in Burgum, dus dat is een logische stap van mezelf. Ten tweede, je bent een prudde vakmeester. Je bent een prudde meester die toch wel deze meubels gaan willen. Sinds de Centrale Azië leidt, ja, dan willen we hier helemaal mee bij, want wij merken dat we daar toch een hele grote omzetgroei hebben. En ja, let nog heel eerlijk wezen, Burgum, dat is gewoon een mooie plek. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Ondernemer. Janneke Rauwerda de Poel, ProWork uit Dokkum. Ik ben Janneke Rauwerda de Poel. Ik ben eigenaar van ProWork. Sinds 4 jaar hier helpen wij bedrijven op het gebied van personeel. Wij matchen, monitoren en trainen personeel. En dat doen we omdat naar uw idee mensenwerk onvervangbaar is. Naast dat wij een uitzendbureau binnen helpen wij bedrijven terug de inzet van mystery shoppers. Wij analyseren dan de uitkomsten van wat die mystery shoppers u brengen om het personeel zo optimaal te laten functioneren. Stel we gaan 2 jaar lang of een jaar hier of een bepaalde periode mystery shopt bij een bedrijf. Dan analyseren wij die uitkomsten van het management. En wanneer we de dingen niet zeggen, kunnen we dat het personeel in opleiden, dus het personeel trainen. Een ieder verlien zitten wij nog in Vinkleerster. Toen ben ik al innig. Inmiddels is het bedrijf groter en moest er meer personeel bij, dus ik meer ruimte. Toen heb ik er toch heel bewust voor gekozen om in krimpgebied te gaan zitten, om in Dokkum te ondernemen. Ik ben zelf een woordpiekje, ik kom hier bij en ik ken de mensen, ik weet wat er hier gebeurt en wat er bij de mensen speelt. En natuurlijk die centrale asus, ik hartstikke mooi. Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2016 in de categorie Ondernemer. Martin Sinia, BKS Elementen uit Dokkum. Ik ben Martin Sinia. Ik ben directeur-eigenaar van BKS Elementen uit Dokkum. Het bedrijf zit onder Holwe de Wei, nummer 13. Het voormalige pand van Anne Eresal en Perli. Wij zijn producent van houtsklepelementen in de breedste zin van het woord in de bouw. Wij leveren aan M&I, aan de professionele markt. En wij maken producten zoals dakelementen, complete kaskers, dakopbouwen, dakranden, dus houtskleppel in de breedste zin van het woord. Ik onderneem in de regio Noordoost-Friesland, omdat ik zelf hier geboren en getogen ben. Dus ik ga een enorme binding met deze regio.
Daarnaast hebben wij het bedrijf hier ook opricht in Dokkum vanwege de goede mensen die ze vinden in deze regio. Die al loyaal, heel sterk met het bedrijf verbonden zijn.